finale loopt wel op zijn eind. De laatste deelnemer aan kop Pieter de Wit 74-61, voorlopig tweede Nico Sleeuwhoek 72-69. En willen wij op het eerste geval komen met Johan Verkeulen, moeten we meer dan 70 meter en 91 centimeter rijden. Waarvan we weten dat hij heel diep kan gaan, maar dan moet hij dat er nog een meter of 10 volhouden. Dat is een heel eind in de finale. We moeten door de 70 meter heen en dat doet hij niet. Dat betekent dat daarmee de top 3 in de 3,5 ton ook bekend is. Oftewel de vermogenstester. Er zal daar nog uitspraak over moeten doen, maar is het Pieter de Wit voor 1, Nico Sleeuwhoek voor 2 en Wim van der Hoeven voor 3. Dat is in ieder geval datgene wat hier op basis van de afstanden geconcludeerd kan worden. Zal ik aan de overzijde kijken naar opnieuw zo'n op dubbelop geschoeide combinatie. Maar gaat om dit te beïnvloeden. Weinig commissie is overgehouden. Is het Dirk Wagenwij uit Zwolle. Die daar de 14 toch gaat proberen tot grootste waarde aan te zetten. En als je die dubbele lucht stabiel kan houden, dan zie je hier die 80 meter. Daar waar beginnen de temperatuur uit deze zwaar hard. Eventjes, maar als het lucht niet te drukken, dan stapt de generatie en sturen we de dubbele lucht. En met 2 vingers in de neus overheen. Dan gaat het naar de reet uit. Dan kan die 3 minuten in de blauwe, dan kan die open. Dan zit het zeker. En dan is er een voetbal in de neus. De 22.